Deze kleine man hier, gaat het goed? Dit is mooi, heel mooi, super, dankjewel. Nou, daar gaat hij. Twee drinken. Tieme Klompen en Johnny Jansen worden het komend seizoen de assistent van de nieuwe haatcoach Dwight Lodewegers. Vastzitter Jelko van der Wiel is Osa Grutsk, was je nieuwe trainer. Ja, een fantastische trainer, dat had er wel bewezen. In het verleden heb je RFV als assistent, maar ik wat er Sjenlet had dit hier. Nee, daar ben we zeker en alle jaren, daar ben we heel blij mee. In 2004 had Lodewegers ook al trainer was bij Jervin. Doe als assistent van Foppe de Haan. Altijd had hij al de ambitie gewoon om weer eens waarom te komen. En nou dat slag is hij daar maar al te blij mee. Ja, dat is prachtig, hè? Ja, is dat? Ja, dat is mooi. Ik vind stadions altijd mooi. En als daar dan volle stadions is nog mooier. En als daar dan 30.000 man ingaan en je kunt daar aan de bak, dat is prachtig. Lodewegers begint oer een mannen onder de tariening van het nieuwe seizoen. 21 juni op een zaterdag, dan beginnen we hier. En dan gaan we daarna eigenlijk gelijk op trainingskamp. Nieuwe groep, nieuwe trainer. Het is meer een nieuwe trainer. Er komen wat nieuwe jongens bij. Niemand heeft haast, dus dan kun je ook dingen uitleggen aan spelers. De huisregels doornemen, de speelwijze doornemen. Wat gesprekken voeren met spelers. Dus 21 juni gaat het gebeuren.